Dit is het bedrijf Koosemans in de Bronx van de Belg Eddie Kreeses en zijn vrouw Jannie Hendriksen uit Nieuwekerk. Met hun groothandel in groenten en fruit bevoorraden ze de talloze supermarkten en restaurants in New York City. Ik zocht Jannie op tijdens de drukste periode van de week. Je bent midden in de Bronx in de Hans Porter Market. Het is maandagavond en aanvoeravond, eigenlijk op maandagmiddag eigenlijk, aanvoer van alle groenten en fruit voor de stad New York en omgeving. De meeste chauffeurs wonen praktisch in de cabines van deze immense trucks, waarvan alles aanwezig is. Een bed, tv, koelkast of koffiezetapparaat. De meeste grote trucks die jullie op dit moment zien, komen van Florida en van Californië. En ze brengen alle groenten en fruit die er maar denkbaar zijn voor alle mensen die hier wonen, van alle nationaliteiten. Als de voorraden zijn gearriveerd, begint de telefoon van de verkopers bij Koosemans vrijwel direct te rinkelen. Klanten halen de waren op met kleinere vrachtwagens die geschikt zijn voor straten en wegen in de stad. Voor meer informatie over dit bedrijf, surf naar www.koosemans.com.